1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. We hebben een cultuurdag bij de Wingert. Die is tot stand gekomen omdat bij het afscheid van mij als wethouder, maar ik van het afscheid van Ronald Dijksterhuis als wethouder, zijn wij hoeven net een cadeau, maar we willen wel graag iets anders doen. Ik ben altijd heel wat verbonden geweest met de Wingert, met de bouw van de Wingert, met de meesten van de Wingert. En toen leek het mij heel erg mooi te in samenwerking met de Wingert hier een cultuurdag te hebben. Hier zei het je nog nooit eerder hoor? Nee, ze hebben dit nog nooit eerder gehad en ik merk dat iedereen geweldig enthousiast is, want hier is wat gebeurt je. Van jochen tot 2 is dit, ben we hier aan de gang en het is gewoon schitterend. Ik ga met de fiets naar de Wingert. Ja, ik ga met de fiets naar de Wingert. Ruik niet aan mij, want ik ben een stinker. Ruik niet aan mij, want ik ben een stinker. In de woning en er staat een school. In de woning en er staat een school. Het is hier heel gezellig en we hebben veel leuk. Het is hier heel gezellig en we hebben veel leuk. Ja, in het verleden ik wil cultuurmomenten horen, maar dan zeker dat goed. Dat zijn momenten, dat zijn een gedeelte van de dag. Dan gaan we naar bijvoorbeeld naar Harmonie of naar Lawaai met voorstelling. En nu krijgen we het ook gewoon zomaar om voor de hele squallen een dag te organiseren. En dat is natuurlijk geweldig, want dan kun je het gruts uitpakken. We gaan heel bewust rekening houden met ben die het net al te vallen mij meisje kennen, die het op een wat lager niveau iets mij meisje kennen. En ik ben die of leerlingen mag ik zeggen, die het op echt op goed niveau mij draaien kennen. En dus proberen we dit programma om aan te sluiten. Dat gaan we proberen. Vanmiddag ben we bezig geweest met het oefenen voor de slotact. Een groep had bezig geweest met het instuderen van een rap. De ben gewoon bezig geweest met keyboard. En de rest had bezig geweest eigenlijk met drums en dan of op amers of op kliko's. En we kunnen wel stellen dat het een heel groot succes is, Joert, hè? Ja, dit is echt boven verwachting. Je moet altijd maar afwassen, je organiseert het en ja, dan blijft het altijd afwassen. Waar wie dan ook nog, want eigenlijk hier activiteiten boeten gebeuren matten, maar dat koe helaas om het waar net. Maar als we dan weer omshow op deze dag, tenminste ik weer weer omshow, dan denk ik van, nou, het is binnen heel goed gaan. Die gewoon een fantastische dag.